Hey, hallo, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe cover van de cover. Elke week hebben wij in ons radioprogramma het item de cover van de cover. Een artiest die veel gecoverd is, of een artiest die veel gecoverd heeft, of een mix. En deze week in het teken van de Editors. En de Editors sturen met de frontzanger Tom Smit. Heel veel leuke nummers gemaakt. Hele bekende lage stem die Tom Smit heeft. En ja, wat heeft hij gecoverd en hoe is hij gecoverd? Nou, onder andere dit nummer, wat ze zelf hebben gemaakt. Dat is een van de bekende Papillon. Nou, dan ga ik het herkenbare stemgeluid van Tom Smit. Maar hoe klinkt het uit de mond van een vrouw? En een vrouw die dan heet Emily Michiels. Ja, anders is het lekker rustig, maar een ander nummer wat de Editors, of de Tom Smit kan ik beter zeggen, gecoverd hebben, is dit nummer. Ja, voor de wat oudere kijkers die herkennen natuurlijk al de jaren 80, Bruce Springsteen. Voor veel mensen een held. Maar Tom Smit zag het ook een beetje donker aan en hij dacht, laten we een lekkere koffie hierover maken. En die gaat als volgt. Akoestisch. Dancing in the Dark akoestisch. Zonder al die tierlantijn. Nee. Get up in the evening, I ain't got nothing to say. Come home in the morning. Lekker bij de opa, lekker relaxed op zondag. Met je partner. Maar dit is niet het nummer wat wij gaan draaien. Wij gaan het nummer draaien van een artiest die zowel van de zaterdag als de zondag houdt. En daar de cover van. Dus welk nummer is dat nou? Nou, dan kan je checken in de Roeshoek Show elke vrijdag en zaterdag tussen 2 en 4 op Streek Omroep Stad. Hey, ik zie je tot de volgende keer. I am.